Mijn naam is Petra Juliano en ik help hoogopgeleide ondernemers en zelfstandigen die worstelen met het aantrekken van meer klanten. Via een slimme combinatie tussen off- en online media zorgt het een sterk bedrijf bouwen dat een omzet verdubbelt. In deel 3, in deze serie, vertelde ik dat klanten heel veel keuzes hebben als het gaat om producten en diensten. Ze hebben niet alleen die van jou, hè, die ze om zich heen zien, maar ook die van je concurrenten. Ik gaf aan dat jouw merk hun gids kan zijn in het maken van de juiste keuze. Je merk is niet alleen het fysieke logo, maar zal ook emotionele associaties met zich mee moeten dragen. Om de juiste associaties bij je klanten op te roepen, moet je dan wel weten waar ze naar verlangen. Ik maak zelf een onderscheid tussen 6 hartverlangens. Ieder mens heeft 6 hartverlangens en gedurende ons leven focussen we wel meestal op 2. In een andere levensfase kan dat wel ook wel eens veranderen, die focus. Maar eigenlijk hebben we wel alle 6 de hartverlangens in meer of mindere mate in ons. Dus onze verlangens zijn eigenlijk een combinatie van die 6 met een focus op 2. Hartverlangen nummer 1 is die van betekenis willen zijn, uniek willen zijn, je speciaal willen voelen. Dus als jouw product of dienst ervoor zorgt dat iemand zich speciaal voelt, voelt dat hij of zij gaat meetellen. Dat je ervoor zorgt dat hun leven betekenis krijgt, zinvol wordt. Dat ze zich bijzonder gaan voelen, dat ze meer geld gaan verdienen, dat ze meer klanten gaan aantrekken of meer omzet gaan maken. Dat je het succesvol maakt als ze jou inhuren. Dan benoem je dat in je positionering. En die positionering is waar ik het in les 1 over had. Je benoemt het resultaat waar ze naar verlangen. Hartverlangen nummer 2 is een relatie, connectie willen aangaan. Met iets of iemand verlangen naar liefde. Dus als jij een product of dienst hebt waarmee je relaties verbetert, tussen partners, de relaties in een gezin, relaties tussen teamleden, relaties tussen directeur en zijn medewerkers, het leiderschap verbetert, dan benoem je dat. Het kan ook zijn dat je mensen helpt die op zoek zijn naar een nieuwe liefde of er juist vanaf willen. Het gaat er hier ook om het verlangen naar seks of juist minder seks willen. En het kan ook zijn dat je een dienst aanbiedt waarbij je waarbij mensen een diepere connectie met zichzelf aangaan. Hartverlangen nummer 3 heeft te maken met zekerheid. Dus als je een product of dienst hebt waarmee je klanten risico kunnen vermijden, geld of tijd kunnen besparen, veiligheid voelen, dan benoem je dat als een resultaat. Het trekt er mensen mee aan die bevestiging zoeken in het bewijs van feiten en cijfers. Ze verlangen naar zicht op een stabiele en enigszins voorspelbare toekomst. Ze willen graag pijn voorkomen. Hè? Ze willen het vervelend om iets te gaan verliezen. Ja, dat zijn natuurlijk heel erg veel. Hartverlangen nummer 4 heeft te maken met afwisseling. Een hang naar onzekerheid en uitdaging. Mensen voelen daarmee iets van, ik vind het wel eng wat ik doe. Maar ik leef tenminste. Ik voel het bloed door mijn aderen stromen. Zoals jouw product of dienst spanning en sensatie met zich meebrengt, dan benoem je dat. Levert met jouw product of dienst een spannend avontuur? Gaan ze met jouw product of dienst uitdagingen aan? Gaan ze werken vanuit hun passie? Ga het benoemen in het resultaat dat je biedt. Hartverlangen nummer 5 heeft te maken met persoonlijke groei. Groei in bewustzijn, in het zien van nieuwe mogelijkheden voor je, voor jouw leven. Groei in begrip, groei in kennis en in vaardigheden. En bij mensen die hier naar streven, komt geld meestal op de tweede plaats. En ze willen voortdurend leren over zichzelf, spiritueel groeien of hebben focus op gezondheid en welzijn. Hartverlangen nummer 6 heeft te maken met de resultaten die je neerzet voor het willen bijdragen aan een betere wereld. Graag iets voor anderen willen betekenen. Willen bijdragen aan groei in mentale en spirituele zin. Mensen leren hun visie en missie te ontdekken. Hen leren waarom ze op aarde zijn en hoe ze er een betere plek van kunnen maken. Dit verlangen heeft natuurlijk ook te maken inderdaad met maatschappelijk verantwoord ondernemen en duurzaamheid. Als je een sterk bedrijf wilt bouwen, is het van belang dat je merk minimaal 3 associaties van verlangen oproept. Als je 4 verlangens oproept, heb je een topbedrijf. En spreek je alle 6e verlangens aan, dan ben je spekkoper en zit je nooit meer zonder klanten. Dit was het voor nu. De volgende keer gaat het over hoe je je onderscheidt als merk. Want ja, je begrijpt een heleboel bedrijven die ongeveer hetzelfde doen als jij. En daarmee misschien ook wel dezelfde hartverlangens invullen voor de klant. Tot ziens.